In het Noord-Limburgse Afferde had een grote brand 2 loodsen in de as gelegd. Woensdagmiddag rond 1:15 brak de brand uit en meteen werd er opgeschoten naar een grote brand. De oorzaak van de brand aan de Hengeland in Afferde is niet bekend. Maar de hoge temperaturen hebben ongetwijfeld een rol gespeeld. De brand brak namelijk uit in een loods met hui. Alsnel was het vuur ook overgeslagen naar een tweede loods achter de woning. De brandweer moest er nog groot materieel inzetten om het vuur onder controle te krijgen. We zijn hier aan de Hengeland 16 in Afferde. Hier is vanmiddag om 1:15 een schuurbrand ontstaan. De oorzaak van die brand is nog niet bekend. Feit is wel dat achter ons een grote schuur met hooi en in eerste instantie ook paarden binnen in brand is geraakt. Paarden zijn door de eigenaar zo snel mogelijk uit de schuur gehaald en vervolgens is deze brand uitslaand geworden. De brand dreigde overslaan naar een naastgelegen schuur. Dat is ook heel minimaal gebeurd. Op die schuur lagen asbestplaten. Dat was ook een zorg in eerste instantie. Gelukkig hebben die uitbreiding kunnen voorkomen en is de geringe asbest die vrij is gekomen echt op het terrein gebleven. Er zijn een aantal paarden zijn door de eigenaar uit het brandende pand gehaald. Exacte aantallen weet ik niet, maar het is voor ons in ieder geval geen aandachtspunt meer geweest nadat wij ter plaatse kwamen. Nu is een hooibrand zoals hij er nu uitziet een heel moeilijke brand, want dat blijft lekker smeulen. Hoe pakken jullie dat nou aan? Ja, hooibranden zijn wat dat gaat meestal in de nafase meer werkers bij de brandbestrijding. Dat is nu ook het geval. Dat betekent dat we deze loods alle balen één voor één naar buiten moeten gaan halen, uit elkaar trekken en afblussen. Met dit weer voor de brandweer, dat lijkt me een hele zware klus. Ja, de collega's krijgen het flink voor kiezen nu. Eén met de brandbestrijding, maar ook met de werkzaamheden daarna. 35 graden zijn toch temperaturen waarbij het hele zware werkzaamheden zijn. Veel vocht toedrengen en drinken en zorgen voor een tijdelijke aflossing. En hoe lang houd je dat nu vol in zo'n pakje met dit soort temperaturen en werkende? Ja, dat is erg moeilijk te zeggen, maar als je echt volle bak aan de slag moet, dan denk ik dat je na een uurtje, 1,5 uur, dat er heel veel geleden is.